Zaterdag 30 augustus staat Twijsselheide weer in het teken van het gezelligste oldtimerfestival van het noorden, zoals de organisatie het zelf zegt. Vele eigenaren van oldtimerauto's, motoren, vrachtwagens, brommers en tractors zijn er aanwezig om hun gerestaureerde voertuigen tentoon te stellen. Natuurlijk is er ook aan de kinderen gedacht. Officieel is een 50cc in voor op het dik. Maar toen wij vroeger 16 jaar waren, dan konden we net een echte grasbaanrijder betalen. Dus we hebben hier een kacht die op het dik komt. We hebben hem zelf al helemaal ombouwd. Dat armerke wat erop zit, onder de benzinetank, wat is dat eens? Achter dat ammerke daar zit het luchtfilter. En dat we vroeger dan hadden we een mayonaise-ammerke op. En dan gingen we dat eromheen, echt vanwege het stof en het gas dat erin komt. Dat is een TD van 1952. En hij is niet in concoursstaat, maar hij is een goed rijdende auto met gebruikerspoorten, zeg maar. En alles is origineel aan deze auto. En de kleur staat me aan. Ik vind mooie sportieve autootjes. Er zit een mooi Leeds motorje in, een 1400cc met 2 carburateurs. En het is een technisch is een superauto. Het is een mooie belijnde auto, een originele kleur. Het draait super. Er zit heel veel hout in verwerkt. In het scheurtbord zit hout en in het dwarken zit hout en in de stijlen zit hout verwerkt. Dat is maar die oude auto's. De ruitjes die kist voor het oerklapje en dit ben een uitzetraam. Steeds maar dat er regen komt, dan kist die eruit helje. Als het mooi waar is, hak ze er al hier uit. Hetzelfde frame is Roeselstiel. Volgens mij ben ik met twee in een heel Nederland, misschien wel in een hele wereld die dat had. Dat ben wij dus. En het is eigenlijk uit een grap kon staan. Ik neem we zijn van we moeten een trijk bouwen. En we zijn gewoon begonnen. Ja, het Fiat is eigenlijk die week altijd na. Dat woonden wij net. Dus we zijn van wel hetzelfde vatcellen. Tenminste qua contour als het achtercel. Nou, ik denk we kwamen toen kwamen we op een BMW-velg. Maar die wie een inch te breed, dat wie 24 mm, hebben we er tussenuit hellen. Toen hebben we weer aan de losken. Toen hebben we het hart eruit hellen. Het hart eruit. En hij had erin en dat hij precies als de achterste cel precies hetzelfde eruit ziet. Dat is het mooiste van dit is uiteraard geschikt voor mijn boxermotors en die ben luchtgekoeld. En ik hij krijgt zijn koeling uit de kap bij en dat kan er overal onderzoeken. Dus hij hoeft net een radiateur of zo, dus daar is het net bij.